heb al je Lego-spul, heb ik al je van de buurt gekregen. Ik denk, ik moet er ook een keer wat mee doen. Heb ik dit bedacht. Dit is een scherp, die heb ik van mijn pa gekregen. Dit is een mes, die maakt broeken van mijn pa. Nog centen van de oorlog. Dit zijn voedselbonnen. En nog een oude kogel, ik weet net precies waar die bij komt, uit de Eerste of Tweede Wereldoorlog. Ik ben hier altijd. Meestal elke dag samen met Nicky. Maar ik was hier daarnet een beetje wel. En wat doe je hem dan? En dan wacht je tot er een klant is. Meestal komen er klanten. Het? Nee. En we hadden maar zo'n euro, zo'n €50. Ja. En dat is de opbrengst tot nou daar? Ja. En we zouden ook graag leuk vinden dat er nog meer klanten kwamen. Ja. Maar dan was het zo heel druk. Nee. Volgens mij mag je mij een reclamefilm gemaakt. Ja. Kom in het Legermuseum, in naar Maat. Er is van alles te beleven. Kom al in het Legermuseum. In de Maat, gaan we zelf maken. Kom al in het Legermuseum in Den Waard voor we 130 recenten hier naar kijken. Het is mooi was als je altijd gewoon kwam. We hebben een paar klanten gewoon. Er is van alles te beleven. Nou goed? Sorry. Ik ga met de taxi om 12:30 naar Grollo, naar de Beerkuil. Dat is het vakantiecentrum. En daar zit ik al meer dan 50 jaar. En hoe lang ga je daarheen? Tot 20 september van dit jaar. Dus een half jaar. Zo. Ja, ik ben een half jaar een Friesin en een half jaar een Drentse. Ja, En dat doe je dus elke hier? elk jaar. Elk jaar. Prachtig. Ja. Oh, schitterend, schitterend. Ja. Waarom? Nou, je bent altijd buiten. Je bent altijd buiten. Dus joh, heb je een plakje van daar? Ja. Machtig. Ja. Als een visite komt, dan zeggen ze wel eens... Nou, we gaan even naar de koningin op het heuveltje. Want ik sta een beetje zo scheef op een heuveltje. Oh, prachtig. Prachtig. Ideaal. Ik kan het niet anders zeggen. En hoe oud ben je joh? 90 en een half. Jodder en heel. Ja, ja. Ja. Maar wil je daar dan haast net te oud voor? Nee, man. Oud, dat woord dat ken ik niet. Zie, en dan moet ik even tot waar die auto is. Dan kom ik dan weer terug. Zie, hier kan ik niet afkomen. Ah, hallo. Hallo. Voorzichtig, hè? Ja. Oké. Daar gaat de buurvrouw. Ja, verschrikkelijk. Ja, dat is Half jaar weg. Ja, tuurlijk. Ja, dat was er even wennen. Een stuk rustiger op een buurt. Ja, ze kan ook kwebbelen, hoor. Ja, het is een skat. Oh ja, dat wordt heel stil. Ja. We zoeken haar wel op, hoor. Ja? Ja, tuurlijk. Zeker weten. Gaat het goed, hè? Aan de kant, Simoontje? Ja, goed zo. Ze weet hoe het hoort, hè? Ja, ze gaat eraf. Ja, dat doet ze altijd zo, anders komt ze er niet af. Maar je zullen haar wel missen dus? Ja, tuurlijk. Kleinkinders missen haar van ons, hè. Ze eet die draan bij ons, dus dat wordt stil. Nou, daar gaat ze. De sokken erin. Geweldig.
We're going where the sun shines brightly. We're going where the sea is blue. We've seen it in the movies. Now let's see if it's true. Dus je bent mooi snel in het spier? Ja, dit is dus jaarlijks verjaarsuitje. Dus hij is in 2000 overleden. Sinds die tijd gaat ze linnig elke keer. Ja, en dat, we hadden toen voordadelijk zijn van, wij brengen, we hellen, we zetten de boel mee op. En we komen natuurlijk het hele seizoen terug, komen we heel regelmatig hier. We hebben gewoon, één keer in de 14 dagen zeker. Ik vind het zelf niet nodig, maar wij vinden het wel nodig. Gewoon even met extra dingen doen. Het is natuurlijk toch wel het is ook geweldig. We tekenen ervoor dat we zelf al in 90 worden. En we kennen dit al in nog. Nou, fantastisch, toch? Ja. Maar het is natuurlijk, de andere kant, het is natuurlijk wel kwetsbaar als je zo hard binnen. Dus vandaar dat we wel regelmatig even komen. Ja. Slit zich net alweer houden. Dat mag net berekenen. Nee, echt net. We gaan wel eens zijn, je ken ik wel in maaien pas in. Dan is het wat warmer. Nee, nee. Nee, dat kunnen we nou net sketten. Zodra de camping hier is, dan is ze erbij. Everybody has summer holiday. Doing things En alles staat. Ja, zeker. Best. Nou, zeg dat wel. Daarheen. Goeie. Nou, ja. Ze komt weer thuis. Ja. Stoel dit kleer? Nou. Heerlijk. Is het al in het zin? Meer dan. Nee, je kind erbij zitten hier. Oh, dat doe ik dan ook. Dat zoekt me. Ja, het is toch altijd weer even een hele reis. Heerlijk. Ja, maar ik kan er zittende komen. Ja, dat is exact. Ja, dat is exact. Ja? Ik ben nu weer thuis. Ik kan het niet anders zeggen. Het was al onderweg. Ja, hè? Ja. En nou? Wat ik nooit zeg, hier even lekker zitten. En als ik voort ben, dan doe ik mijn lange stoel, deze. Dat hier en een lang uit. En je lekker sliepen.